Eerste opname. Test 1. Kijk eens. Kijk, is die wel allemaal open? Nee, kijk, ga me even helpen. Ja, kijk eens. Oké, nou dan ga ik denk ik zitten. En om te beginnen doen we... Ik ben benieuwd of dat in zit. Nou, om te beginnen wil ik graag laten zien wat ik als laatste heb gevonden. En om serieus te zijn, het is een bizar item. Het is namelijk deze vintage Kappa Snow Racing jas. In een bijzonder gave en echt klassieke kleur paars, die je nu steeds meer ziet terugkomen. Je hebt hier de gekke borduursel op de zijkant, Kappa Snow Racing. En ja, al in al is het echt een bruut ding. Ik laat het label ook nog wel even zien. Kijk. Ja, het is echt bizar hoe ze dat hebben gemaakt. En het feit dat het nog wel 80 jaar oud van de 80er jaren is. Zeg maar 30 jaar oud. Vind ik het toch wel echt een bijzondere jas. En het tof. Oh shit, de fucking microfoon ligt hier. Ja. Om te laten zien hoe tof die ook gewoon nu nog is, ga ik laten zien waarom. Ik heb vandaag een van mijn lievelingsjassen aan. Dat is een vintage kuifje jas. En dat lijkt me een duursel op de achterkant. En op de voorkant zit ook nog wel leuk detail. Kijk. Om aan te geven hoe tof deze jas kan zijn, trek ik hem aan. En ik geef toe, mijn outfit is niet echt complementeren met deze jas, maar zelfs dan, hij valt wel echt vet, weet je. Je hebt hier op de mouw zo'n dikke patch, dat is gruwelijk. De binnenkant is vrij simpel, geen flans voor de rest. Ja, hier zit één klein dingetje, maar dat is niet eens een gaatje, dat is meer gewoon van kijk. Ik heb een herinnering, ik weet niet eens of je het kan zien. Maar ja, dit is echt een brute jas. En het tofste ervan is zoals je hier kan zien, zit er een vakje. En ik denk dat het eigenlijk voor een zonnebril is, maar je kan er ook perfect een telefoon in. En dan neemt hij mij mooi op, hoef ik mijn handen niet bij te houden. En kunnen we gewoon mooi verder gaan. Nummer 2. Een super tof vintage Fila vestje. Voor- en achterkant. Ja, bruut beprint gewoon. Het zijn de kleuren waar ik eigenlijk ook wel van hou. Ik hou van heel veel kleuren, maar op de een of andere manier kom ik dit soort dingen altijd tegen. Ik kan wel laten zien wat ik bijvoorbeeld vorig jaar ook heb gevonden. Wat ook een beetje dezelfde kleuren heeft. Dan laat je zien wat ze in die tijd ook leuk vonden. Kijk. Dit is Puma, een soort van suède stofje of zo, niet helemaal, het is wel van polyester volgens mij, maar ja, echt prachtig. De duursels er ook op, zelfde kleuren, match bij mijn jas. Ja, kijk, dat ik gewoon even lekker bezig kan zijn. Kijk, hier ook. Lijkt er ook, moet je kijken wat een bruut item dit is. Het is een soort van ski overjas. Hier heb je zo'n pocket als een anorak. Dit kan je openvouwen, kan je naar beneden ritsen. Ja, bijzonder item. Maar goed, dit Fila jasje dus, denk ik een jaar of 20 oud, echt wel vintage. Ja, hierna volgt eentje die er eigenlijk echt super goed bij past. Nike Fit, volledig vlies, hier een zipper, hogere kraag, heel nice. Ja, en dan die kleine details zoals hier onderin heb je een paarse rand die je kan aantrekken met een strap, super chill. De mouwen ook, dezelfde kleur. Matchen beide perfect met de jas ook, toevallig. Ik zweer dat je, ik doe het er niet om. En oh ja, kijk dit dan. Je zou deze twee zelfs bij elkaar kunnen dragen. Moet je kijken wat ik doe. Oh. Nou, dit heb ik gisteren toevallig gevonden. Ik dacht, ik ga even kijken en verrek. Vind het gewoon. Kijk, de vintage Le Coq sportief. Ja. En
Ik ben eigenlijk geen expert, maar ik denk toch wel echt dat dit een eentje is van minimaal 30 jaar oud. Aan het hele logo te herkennen en het label. En gewoon de stijl met de hoge kraag. De kleine details op de achterkant van de mouw, hier op de achterkant. Ja, het is gewoon echt een tijdloos item met kleuren die bij heel veel dingen passen. Echt een mooi vest. Dan gaan we naar de volgende. Ja. Eentje die ik zag, ja, hier was ik zo blij mee toen deze vond. Het is echt een pracht item. Het doet je al meteen denken aan de Gucci-style sweater. Dat is het helaas niet. Het is een purely Australian. Het is wel volledig vol en het is ook echt de stijl van Gucci. Zoals je kan zien, de details zijn er gewoon opgemaakt. Ja, echt gruwelijk. Prachtige trui. Prachtige trui. Ja, ik ga ze meteen tegelijkertijd laten zien. Want ja, waarom zou ik het ook niet? Moet je kijken. De vintage Nike. Met een bijzondere logo. Moet je kijken hoe ze dat erop hebben gedaan. Je kan het ook een beetje voelen. Het is echt wel dik op het druk. Dus het gaat er niet na 3 keer wassen uit. XXL, dus perfecte oversized fit als je wat langer bent. Ja, echt bruut. Echt een toffe trek. Tof shirt. Ik moest echt even 2 keer kijken toen ik dit zag hangen. Wat ik hier heb is een soort Paul Smith zomerjas, wil ik het noemen. En als je de binnenkant kijkt, de details, hoe het afgewerkt is. Het lijkt net een pakje op. Echt. Heel mooi binnenzakje Hero. Gemaakt in binnenzakje Hero. Gemaakt in Portugal. Buitenkanten zakken. Bijzondere stof. En de details ook gewoon hier bijvoorbeeld. Van het licht, ja, ik weet niet of je het gaat zien. Maar geloof me, dit is echt een prachtjas. Nou, dan gaan we verder. En dan kom je gewoon zoiets als dit tegen, weet je wel. Weer een prachtig oud Nike shirt. Moet je je voorstellen, de tijd dat dit uitgebracht was, konden ze niet voorstellen dat wij hier nu weer mee blij konden zijn. Ja, ik denk het eigenlijk wel. Hoe zou ik het ook wel tof hebben gevonden? Laten we even serieus zijn. En dan, ja, kijk, zoals jullie misschien kunnen zien, ik kan wel de hele tijd doorgaan. Er staat hier genoeg om naar te kijken. Maar ik heb ervoor gekozen om alleen de dingen van dit jaar te laten zien die ik dit jaar heb gevonden. En ja, dit is volgens mij de laatste die ik dit jaar heb gevonden, dus bij deze. Een prachtige Ralph Lauren overhemd. Echt, ik heb nog nooit zo'n zacht overhemd gevoeld. Ik weet niet hoe ze dit hebben gemaakt, maar dit is echt een hoge kwaliteit. De binnenkant ook een prachtig zwart zacht materiaaltje. Langs de knopen naar beneden ook een prachtig zacht materiaaltje. De bruine de bruine polo paard. Moet je die kijken. Oh, wat een mooi. Die details op de elleboog. Ja. Ja. Dus dat was het van dit jaar zo ver. Als jullie nou iets zouden willen zien van wat ik hier heb, als het een bepaalde kleur, een bepaalde stijl, een bepaald merk. Ik laat met alle liefde zien wat ik hier heb. Ik hou ervan om hier met mensen. Ik hou ervan om dit te delen met mensen. Als jullie nou nog suggesties hebben voor wat ik kan laten zien aan jullie, of wat jullie graag zouden willen zien, hoor ik het graag. Nou, dat was het dan. Eerste keer een video maken, is toch best wel bijzonder. Ik heb het nog niet veel vaker gedaan. Ja, ik heb het eigenlijk nog nooit gedaan. Ik heb wel langere video's willen maken. En ik heb ook altijd wel een bepaalde hoop gehad dat ik het ging doen. Maar om er dan ook echt aan te beginnen of gewoon een plan te hebben of een idee dat je kan uitwerken, is toch best lastig als je daar alleen voor staat. En dan heb ik wel mensen om me heen die me daarbij willen helpen met bepaalde dingen, maar uiteindelijk moet ik het toch zelf doen. Het gaat erom wat ik doe als ik op mezelf ben, als ik in mijn eentje ben. Wat ik voor mezelf doe. Investeer ik in mezelf of verspil ik de tijd die ik heb? Ik zou zo graag mijn collectie met mensen willen delen. Maar ik weet gewoon nog niet hoe. Ik weet dat ik social media kan gebruiken. Ik weet dat mijn items voor zichzelf kunnen spreken. Wat ik weet dat ik kan doen op mezelf nu, is video's maken. Dat ik op deze manier mensen bereik en zo
mijn boodschap kan brengen. Ja, mijn boodschap zijnde mijn kleding. Of als ik iets te vertellen heb, of dat ik eigenlijk met niet alleen maar één iemand zou willen delen. Dan zou ik dat ook graag hierbij toevoegen. Het lijkt me zo leuk om gewoon ja, ik wil niet zeggen, een publiek te hebben. Gewoon mensen die reageren, iets te vertellen hebben. Als je kritiek al vind je mij een rare gast, dan mag je dat gerust zeggen. Echt waar. Ik probeer gewoon te doen wat ik leuk vind. Ik probeer van mijn hobby meer te maken. En ik zou er graag gewoon, ja, dit is wat mij gelukkig kan maken. En ik wil er vol voor gaan. En ik denk dat de goede eerste stap is deze video maken. En dan kijkt één iemand en die vindt het tof. Weet je? Ik vraag niet om veel. Ik weet dat ik net begin. Dus daarom ga ik het een kans geven. Bedankt voor het kijken en graag tot nog een keer. Tot ziens. Ja.